van ooit gaat, ben je van zo blij dat we erop zijn. Ja. Dat is toch zo met alles wat stoer is. Ja. Hey! Schoolwegen van de schoots! Wat zegt er dan? Waar weer voor jullie dichtgoed is. En dat is er een ogenblik, maar zo groot zijn we niet. Ja. Maar dan werd je leert, die groep ben je nou nog helemaal, je zeker al geen koffie, ja. Wij willen graag een minuut rood in deze ruimte. We hebben aan boord dat mensen en gezelschap.
Voor de rest, hartelijk welkom op deze speciale dorpsvergadering. Wij zijn blij dat u in zo'n grote getale bent gekomen. Het is een belangrijke vergadering, want we zullen deze avond vaststellen wie en met welk lied voor ons dorp de 100.000 gulden binnen zullen halen. Bravo! Zoals gezegd, wie en hoe? Onze beide dames in het bestuur, Clara de Weert en Betsy, die hebben zich over het hoe gebogen. En zoals u weet heeft Clara een grote voorliefde voor de historie. Al kent u maar dat je maar 18 jaar ouder is. Zij heeft vanuit deze invalshoek samen met Betsy, die weer veel van het huidige dorp weet. Ja, die zei wat, die Betsy brandt van de Noordergrond. Dus samen met Betsy heeft zij gekeken naar het uitgangspunt. Een mengeling van historie en heden als uitgangspunt voor onze inzet. Ja, die zei wat, wordt hier een droomde nijblad. Dames, aan u het woord. Ik zal met de welling in doen, weet je wel. Jo! Test. Betsy. Historisch modern.
als u ziet op deze dia een oud huis naast het nieuwe. Ja, dorpsgenoten, blitse geschiedenis in ouderwets of ouderwets nieuw. Dat komt mooi uit, want op die nieuwe bankbiljetten met de hoofdprijzen staan ook vaak oude plaatjes. Dames, dank u voor uw vloedvol betoog. Een hele mooie dia, als mijn compliment. Als u nog even opwerkt, dan gaan we weer verder met de vergadering. Ik loop niet weg, dat moment.
zegt meneer Kloosterman dat dit niet echt oud en nieuw combineren. Dit is ons uitgangspunt. Nee. Het is ook niet echt. Nee. Echt flitsen dan. Nee. Ik vind het niet flitsen. Nee. Nou, kunnen we wel aan boord vertellen. Hij verloopt ooit met die collecte overop, ja. Trouwens, straks bij de hoek kan je een collecte voor de zending, meester. Bedankt, wat voor de zending? Zending, program, want ik word altijd nog betoond. Ik ga hier eerst maar even zitten, meneer Kloosterman. Dat moet verder. Hey! Thank you.
Over 10 minuten gaan we de lucht in. Nee,
Goed. Voort een beetje. Ja, goed. Kom maar naar huis. Ja, hier langs. Ja. Wij gaan even een applaus oefenen. Want dat kan natuurlijk niet zo zijn dat het in onze voorgaande besprekingen geweest is. Dat moet heel goed overkomen. Als ik het teken als mijn hand omhoog gaat, u moet dus helemaal aan de vrouw goed op mij letten. Als mijn hand omhoog gaat, en ik doe dit, dat betekent dat u anders gaat kloppen. Laten we dat even oefenen. Hè? En doe ik dit, is afgelopen. Maar dan ook onmiddellijk. We gaan het even heel opzetten. Nee, het gaat wel even allemaal, hè? Ja, dus u wil even opletten. En dat geldt voor daar nog een paar, hè? Dus we doen dat nog wel even goed over. Dan moet natuurlijk vlekken lopen. Heel vlekken Yeah.
middelstuurvaardigheden zijn neergestreken voor alweer zo'n fantastische aflevering van die 100.000 gulden show. Ook de kijkers thuis, weer van harte welkom, net overgeschakeld van het voetbal heb ik dat gehoord, en nu weer bij ons. Ik zal nog even de spelregels uitleggen voor de mensen in de zaal. Ieder klein dorpje uit de gemeente mag meedoen met een theaterpresentatie, dames en heren. En wanneer zij het meeste applaus van u in de zaal krijgen, dan, dames en heren, dan gaan zij naar huis met dat fantastische, met dat geweldige bedrag van die 100.000 gulden. Dit prachtige bedrag is, zoals gebruikelijk, weer bijeengebracht door de bedrijven uit de onmiddellijke omgeving. Nou, de moeder is bijgebeld, maar normaal gesproken zijn wij gewend dat 4 of 5 bedrijven deze die 100.000 gulden kwamen verzuigen. En ik had dat 3 weken geleden laatst een beetje, die stond alles weer hier op tafel, maar hier in het Groningse land zijn we toch allemaal een klein beetje krenter geworden. Want Mona, hoeveel bedrijven kunnen we vanavond bedanken? Die Mona, maar de bedrijven hebben gewoon op dit een geweldige feestweek, is het niet? De gelden kwamen van Slagerij Zuidhof. Katzenhof Zuidhof. Thank you.
En ik dan, Betty. Ja, Betty, dat doe ik er al een. Geen probleem van Bob, zei je bent, denk ik, meid. Zoek een plekje op. De show. Nee. Hallo, collega. Zullen we dan wat winnen? Zeg, heb ik jou een vrienden dan? Ja, dat doe ik niet, weet je. Dat heb ik nog twee lijken kunnen hebben. Dames en heren, de derde kandidaat vanavond in deze fantastische 100.000 gulden show. Dames en heren, we krijgen nu het dorpje Boerdam Zwaanvlak. Dit tweede dorpje herbergt als van ouds het industrieterrein van de gemeente Winterthur. Ook vroeger werd hier ontzettend hard gewerkt op de steenfabriek. Dames en heren, de mensen die u hier meer over kunnen vertellen en vanavond live aanwezig zijn in deze fantastische 100.000 gulden show zijn Harm Jop en de heer Van Dijk. Charlotte, fantastisch. Oh, ik sta van de zin. Door een mouwtiddel. Wie kan toen ze op zozen doen? Ik kijk voor televisie op een vrienden. Kom op hier, dat noemt men nu falangst. Gewoon een beetje naar mij kijken, een beetje lekker ontspannen zijn. En dan komt het allemaal best wel in orde. Ik had begrepen dat u een eigen buffermeiderregel had, klopt dat? Ja, beste vriend. U doet gewoon uw best en u ziet wel. Ik zou zeggen, heren, neem een lekker plaats. Dan zal ik de volgende kandidaat aan u voorstellen. Dames en heren, alweer bij de vierde kandidaat vanavond. Ook zij gaan een gooi doen naar die fantastische 100.000 gulden, het dorpje Huizinge. Alweer een prachtige kerk, een idyllisch dorpje en gezellig sfeervolle bewoners. Dames en heren, de man die voor Huizinge de 100.000 gulden in de wacht gaat slepen is Karel! Dankjewel, Anita. Hallo, Marina. Hallo, Karel. Karel, kost zo'n voorbereiding nou veel tijd, Karel? Nou, als je nog een van Ruffelijk kan van mij. Karel, zal ik jou een begeleider naar deze stoel dan? Ga even zitten, Karel. Hey, je bent nog vijftal over. Dat klopt nooit. Voorop nooit. Amateur minder. Vriend niets meer. We schoon nu vol over meer. Als kist voor de weg. Blauwe kuil. En een joekie rollen zo met u op. Dames en heren, als volgende dorp hebben we Westeremden. Dat leef ik. Met vele oude pannetjes en nauwe straatjes. Dames en heren, in Westerenden woont de mooie Wilma. Ho, stop! Ik wil helemaal niks meer Westerend te maken. Ik wil er niks meer te maken hebben. Mijn hou Westerend nou. Koffie dicht. Life. En tot slot komt hier nog Wilhelm! Hallo!
Zal ik even nog uitleggen hoe Wirt en de Gaas zijn, dan doen we dan een aantal dingen. Wirten is verdeeld in twee stukken, dames en heren. Een prachtig gedeelte aan het Amsterdam. En een ander gedeelte is een terpdorp. Zoals het alweer zijn, ik denk aan Toornwet of Westrijvert. En nu mag ik nog even goed doen, natuurlijk. Dag Bankje! Dag, dag Jo! Ga maar lekker zitten. Hoewel het hier niet zo lekker zit als gisteravond in het rechthuis, waar wij nog zo gezellig gegeten hebben met jullie en de dorpsvereniging. Dat was echt ik geloof ja. Dat die grootste bedraag in binnen is opgeblazen. Zeg Piet, dit was toch een quiz voor onze kop? Voor onze gemaakte? Ja, oh shit, ja. Zeg, strok. Dat was een quiz voor onze kop. Ja, kijk, wij vonden de animo uit de gehele gemeente Loppersum over BTT gevallen. En toen zijn we maar afgereisd. Dat is weer vijf door de Pisanen. En dat was een fantastische keuze, mag ik zeggen hoor. Ja, maar inderdaad, jullie hadden gelijk. Want het was een quiz voor de hele gemeente Loppersum. En ik moet denken dat ik moet vrij tegenstellen dat die jongens ervan maken. Deze verrekte van ooit een herrie, dames en heren, we maken even van deze verwarring gebruik. Kijk eens thuis, blijf bij ons. Tot zo, tot na de reclame. De mensen thuis krijgen nu 3 minuten reclame, daarna komen wij weer live. Hey jongens, kom eens, hier van uit wel. Onze zongen houden ons nooit een flikmoordeel. Maar Priesel allemaal op die voor. Kijk wat de welfranteur op deze genomen. Nee, ook nog. Nog naar het verhoogstok. Toch nog eens in ieder geval die gaat terechtbrengen, Jan. Nou, houd toch op, zo mijn vernieuwen. Ja. Ik heb het idee dat de lijn beslist hier. Ik ben nog niks van jou te houden. En jij zei je dit zitten met ons. Nee, niks van mij. Jongens, dat je ons verstaat nou met deze buurman, hè? Hoe kreeg wie nou het mooiste applaus aan? Van de mensen hier op de zool, aan wie het, hoeren, dood en wildbrand. Waar ben ik nou nog van aan natuurlijk? Ja. Jongens. Ik heb een nodig. Ja, ik heb een nodig. En als ik er weer ooit ben, dan ben ik dat hele heen down. Ja, dat is ooit een stuk wie. Ja, heel al. Ja, dat is het. Voor wie zo? Oké, ik doe het! Op de plaatsen. Zo moet het, zo gebeurt het, en zo gaat het. Zo kijkers thuis, leuk dat je op bij ons bent, want we gaan zo horen wat de kandidaten allemaal kunnen vanavond. Ik heb me even leuk met de kandidaten onderhouden, mag je nog hebben. In elk geval nooit meer ons. En ik had al gehoord dat er prachtige liederen aan zitten te komen. Ja, ja. Ik blijf zeggen dat wie aan Boudin van Klaas nooit meer binnen. Wie treedt nooit op. Toen betrekt zich ook terug. Beste Wijpert, ook. Ik heb mijn vechter doen voor je en ik... Hé, hey, doe wat ik te buigen was, ik zal nu! ook Hoezingen trekt zich terug, ja.
nou dames uit de winden en wegtrekken. Dit was een kop voor baan. En jullie winstkansen stijgen alleen maar, ja? Ja. Maar dat vergeet je één ding. We krijgen één tegenkandidaat. En wel onze Nierving. Die neemt ons op. Zo'n plotseling geïmproviseerd optreden heeft natuurlijk ook wel zo zijn charme. Ja, en ook zijn gebreken. Ja, en ook zijn gebreken, ja, heel goed, ja, natuurlijk. Ja. Dus, als iedereen klaar is, dan zou ik zeggen, muziek! Thank you.
U heeft hier allemaal de geweldige stemming meegemaakt hier in het dorpje Middelsten. Wilden en Westerenden zijn hier aangetrokken en zien geen winstkansen meer. Jammer, jammer, jammer. En dat betekent dus dat ik met plezier... Hey Piet, moet nog even doen, de zet. Dat ik dat met plezier dus de hoofdprijs van 100.000 gulden overhandig aan het dorpje Middelsum. Mona, de 100.000, ja, natuurlijk, dat de 100.000 gulden. Wel, nu